Het is voor het eerst zo'n lange tijd dat de erevoorzitter Riemer van der Velde met Robert Veenstra praten zal over haar conflict. Maar Van der Velde weet in het voor net goed wat het peteer met Veenstra nou correct opsmieten zal. Ik ben correct als D, ik ben niet. Ja. Ja, maar de secretaresse van Veenstra die had er oorloeren voor inboekt. Maar kan het echt zo wezen dat jou hier na 10 minuten nog weer boete staan? Arjan niet zo negatief. Hè? Ik ben wel zetten wat positiever in mijn kant. Maar het is net realistisch om te verwachten dat na een peteer van goed oorloeren het conflict oplost is. Want er had de laatste tijd behoorlijk wat spelen tussen de beide heren. Het rommelt al man tussen de beide haatrolspelers in deze soap. Voorzitter Robert Veenstra aan de ene kant en erevoorzitter Riemer van der Velde aan de andere kant. En beide heren zitten nu voor het eerst zo'n lange tijd weer bij elkaar aan tafel op advies van sponsoren om de geld uit de lof te heljen. Nevens de directie liet Van der Velde hem geregeld negatief uit in de media over de club. En is hij op deze wijze dwande om de club Heerenveen skeer aan te brengen. Ook de voorzitter van de Rie van Commissarissen, Wino de Jong, is bij het oerlis onwezig. En dan om tolvoeren van de midje komen alle partijen weer naar Boetenta. Van der Velde, je had de oorloeren volhouden. Is er wiet er ook? Nou, als je we beginnen eigenlijk wat weinig tijd. Dus we gaan net een afrondend geheel krijgen. Dus we houden praten dat we dat opnieuw weer met elkaar proberen. Dus er komt er een nieuwe afspraak die we nou even in de agenda zien, waarbij we iedereen weer aan tafel krijgen. Er komt dus nog een vervolgpeteer. Ja. Er is wat verharding, er zijn wat uitspraken over elkaar dienen. En nou ja, daar zit de pers natuurlijk ook bovenop, met al je verhalen. En dat moet stoppen, punt. Wie het wel een plezierig peteer? Ach ja, het gaan we stevig onderwerpen, dus dat is duidelijk. Dus nou, wij hadden een vervolggesprek gehouden daarover, dus dat is het positieve. Het is beter om met elkaar in gesprek te wezen dan dat je elkaar verbieren hebt, bij wijze van spreken. Dus dat is goed, tuurlijk. Ja, en er komt dus nog een vervolgpeteer, maar dat is wel nodig. Ja, we binden nog net uit. Op korte termijn zullen Veenstra en Van der Velde op herhelling. Wanneer dat peteerplan stiert, is nou nog net bekend.